Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie heeft gisteren een 38-jarige man aangehouden. Die wordt verdacht van een overval en moord op een Chinese eigenaar in Roi Santu op 4 oktober vorig jaar. Naar aanleiding van de moord ging de Chinese gemeenschap en ook een deel van de Curaçaose gemeenschap gezamenlijk de straat op om te protesteren tegen het geweld op Curaçao. De man die nu is aangehouden zit voorlopig vast en moet zich verantwoorden voor de moord. De Curaçaose taxichauffeurs zijn boos. Gisteren hebben ze een brief overhandigd aan onder meer minister van VVRP, Zita Jezili-Itu, en de minister van Justitie. Ze wilden het ook overhandigen aan de minister-president, maar die was niet aanwezig. In de brief geven de taxichauffeurs aan waarom ze vinden dat de overheid moet optreden tegen het in hun ogen illegaal vervoeren van toeristen door andere busjes en taxis. Zij hebben de verantwoordelijkheid, zij hebben de papieren, anderen mogen dat niet doen, aldus de taxichauffeurs van Curaçao. Volgende week 8 november om 11 uur 's ochtends praat minister Kirikori verder met hen. Bewindvoerder voor Insel Air Rogier van de Heuvel stelt dat Inter-Caribbean Airways een voorstel op tafel heeft gelegd om Insel Air te kopen. Dat stelde de bewindvoerder tegen de rechter. Gisteren zou de zaak eigenlijk van Insel Air moeten worden behandeld, maar dat ging voorlopig niet door. De rechter bepaalde eind augustus dat eind oktober zou moeten worden gekeken of Insel Air aan alle voorwaarden voldoet, onder meer het betalen van belasting. Volgens Van de Heuvel is Insel Air nog niet zover. Aan een mooi initiatief is voorlopig een einde gekomen. De bouwwerkzaamheden van het Kluivert Dog Rescue Center zijn gestaakt. Dat blijkt uit een vonnis dat het Villapark Fontein had aangespannen tegen de bouw van het hondencentrum. Volgens de rechter ontbreekt er een kenbare motivering. In het hondencentrum zouden 400 honden op verschillende terreinen moeten worden opgevangen. Curaçaose man Dwayne Fluonia is terecht. Dat goede nieuws heeft zijn familie te horen gekregen nadat Dwayne meer dan een week spoorloos was in Amerika. Hij is uiteindelijk gevonden in een speciaal centrum waarbij zijn familie hem kan herkennen. Dwayne was met een groep vrienden op vakantie, maar op de laatste dag was hij niet meer in het hotel. De vrienden waren teruggegaan naar Curaçao. Hij was een week spoorloos. De Curaçaose minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina is met een delegatie aanwezig op een grote beurs op Cuba. Op de beurs presenteren verschillende landen zich en zijn er ook heel veel bedrijven aanwezig. De beurs is bedoeld om contacten te leggen en ook zaken te beginnen. Martina heeft gesprekken gevoerd met diverse Cubaanse hoogwaardigheidsbekleders en is positief over de ontvangst. De Landsrecherche op Aruba heeft gisteren 3 personen aangehouden in een onderzoek naar diefstal, verduistering en of heling van portofoons van het Korps Politie Aruba. Het Openbaar Ministerie bevestigde dat de 3 aangehouden personen werkzaam zijn als journalist en dat ze ervan worden verdacht dat ze zich schuldig hebben gemaakt aan de diefstal of heling van de portofoons om op die manier sneller aanwezig te kunnen zijn bij verkeersongelukken en aanhoudingen. De 3 waren werkzaam bij een website die veel nieuws bracht vanuit Aruba. Volgens sommige collega's kunnen ze niet worden beschouwd als journalist, maar het Openbaar Ministerie is er heel duidelijk over. Gisteren kwamen de 3 atleten van team Farao aan op Hato. Ze hadden meegedaan aan het Pan American Muay Thai Championships in Suriname. De 3 Curaçaose sporters hebben in totaal 5 medailles weten binnen te halen. Commotie en vreugde gisteren in de wijk Brighton in de stad Boston. De held van de Red Sox, Xander Bogaerts, kwam pakketjes afleveren die jonge fans hadden besteld in de MLB-shop. En dat zorgde natuurlijk voor heel veel vreugde in de straten. Een dag voor Halloween zongen de jonge fans Xander Bogaerts toe en hij genoot er met volle teugen van. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.